En toen hij in die graf was, moet hij van binnenkant af buiten toe komen. Amen. Halleluja. Amen. Van Lazarus moet hij dierwrak van binnenkant afkrijgen. Halleluja. Amen. Dat is hoe dat Jezus zegt. Lazarus. Kom uit. Halleluja. Je laatste ding wat ons doen is, wanneer iemand losgemaakt wordt, moet je verband ook wel losmaken. Ja. Amen. Dit is niet je banden. Touwen. Wat jouw broer en jouw zuster vastgebind heeft. Ja. Halleluja. Zie dat je alle de dynamiek. Dierwraak. Wanneer die tijd van dierwraak is. Halleluja. Omdat je ubus rau. En ik vat haar die kijken die. Anirosa. Anirosa. Ubus kijken naar Gaza. Say ma. Als het de tijd van dierwraak is. Als je ons rama waro. Ja. Zij moet uitkomen. Zij moet uit die eieren uitkomen. Ja. Uitema. Uitkomen met je goed. Maar als kennis van die Heer, ons is in de eier. Halleluja. Amen. Jij hebt warmte gegeven. Een vrije komt. Halleluja. Halleluja. Een einde komt. is in je eier. Zelfs niet. Dat is hier. Hij is nog in die eier. Halleluja. Halleluja. Maar die Heer heeft nog een plan. Halleluja. En hij geeft een speciale tandje voor haar te kijken. Halleluja. En hij heeft van de kant vastgeboeid. Gaan die Heer plannen maken. Halleluja. Jouw diervraag is in jouw eigen hand. Halleluja. Yes. Jullie wat vandaag hier staan. Amen. Zal je later gaan zeggen, dat is wie niet. Want jouw diervraag is in jouw eigen hand.